Welcome. This is the energy vibration lezing voor de lukt mensen voor de full moon van november. Van de 15 tot eind met 15 december. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de positive energy vibration lezing. Niet vergeten om te delen deze video's. Deel. Dus anderen kan die informatie krijgen. Dames en heren. De maand van... De maand van november is best wel wat. Het is een maand waar er is positive alignment van energies. And what we see here is that November is coming in met heel veel verschillende moeilijke energies, zeg maar zo. Oké, vanwege doordat daar zijn issues en situaties dat moeten opgelost worden, oké? And your passion, whatever the issue and situatie in the passion, het zit niet zo goed, dames en heren. Ik zit echt niet goed in de passion. Daar zijn geheim, your financial stability, ik zie... a Voyager, a Sagittarius, enthusiastic. Ik zie oneerlijkheid dat speelt in je leven. Dus wees voorzichtig daar, oké? Oké, dus waar staat je lock in jezelf? De huis van de eerste huis, in jezelf. Wanneer luck komt op in de eerste huis is onverwacht dat je vraagt voor hulp van je geestelijke gidsen en die werken in de onzien om jou hulp te geven. Oké, dus je kan een kaars licht of je gaat even zeggen, hey Universal Angels, ik heb hulp nodig, kan je alsjeblieft hier even gaan zitten en realiseren wat is getransformeerd. The luck, you have luck in the family. Sommige van jullie have luck over a crave person. Sommige van jullie misschien heb je een issue met de crave person. En deze person fall in the house van hunzelf. Dus whatever the issue is en situatie dat je hebt met een crave person, je komt daar best wel uit. Je komt daar echt uit vanwege doordat de crave person kon iets fout heb gedaan. Nou, deze persoon kan een familielid of zo, maar voor sommige van jullie, deze persoon komt op als een ongetrouwde persoon, oké? Sorry. Nou, welke huis is zeer belangrijk om te bekijken? De huis, je huis van financial stability. Dat is wel belangrijk. De huis van financial stability. De huis van passion. Dat is met vrienden, kennis en zo. Daar ken en waterman mensen dat misschien worden opgepakt vanwege iets. Want Pluto is daar. En dan ik zie de energie van mensen in de markt, politie. Dat soort van dingen komen in voor deze waterman mensen. Dus realiseer dat. Dan hebben wij issues op de workfloor met een ram. Whatever the issue situatie is, ik zie dat. En dat is in de energie van work, creativity en dat soort van dingen. Good news in de huis van je repetitie. Positive alignment van energy. De energie van de zon valt daarin. En dat is best wel goed. Dus voor de mensen die is geboren overdag, dat energie in je 12 hours wordt gewoon ongelooflijk goed. Omdat en stier gaat je repetition even geneest. Oké? Wauw. Oké, dus we gaan even kijken in de eerste huis. Sommige van jullie hebben een issue met de een visgrave, een vismens. En ik ken dat jij maakt je zorgen over deze persoon. En je weet niet hoe deze persoon ziet je, dat soort van ding. Maakt niet uit wie is this vispersoon en dat soort van ding. Maar je krijgt geluk
van deze persoon. Geluk. Deze persoon is zoals als deze persoon werkt in de geestelijke wereld om even geluk bij jou om te brengen. Vanwege doordat ze weet dat jij heeft iets goed over jou en ze gaat je helpen om dat om te zien. Dus sommige van jullie misschien werken met een coach en dat is een vispersoon en die gaat je even zien de waarde van jezelf. Oké? Tweede huis, de huis van je financial stability, geld, je bezetting, je assets, hoe je bepaalde situatie. Ik zie Saturn hierin komen en Saturn is a happy look, but it bring balance. Als boodschappen mensen met dus Saturn en de boodschappen mensen, dit betekent dat ik ken dat je gaat scheiden. Je kan gaan scheiden of je gaat even samen met iemand merge je financiële je geld, weet je. Saturn komt in om discipline, oké. Dus zeg dat je zit je geld even te shoppen, dan all of a sudden realiseer je, oh god, kerst komt op, ik heb niks vanwege doordat ik heb zoveel uitgegeven in de year of je gaat scheiden en deze persoon wil meer van je bezetting krijgen dan ze zijn binnengekomen met en dat soort van dingen. Dus whatever the issue is en dat is gespeeld, this is what komt op. En hier moet je best wel blij zijn vanwege doordat Saturn komt om echt te creëren nieuw mogelijkheid voor meer financieel in je world. De derde huis is voor de tweeling. Word wakker. Tweeling en maag hebben some informatie over een issue of over iemand anders. Een maag ga je helpen. Deze maag, de energie van de moon, de gevoelens. Luister naar je gut gevoels. Luister naar je intuïtie. Ik zie de energie van femininity. De instinct. Luister naar je eigen instinct. Dat soort situatie. Want whatever the issue is, be open. Eerlijk en oprecht. Omdat ik zie dat help gaat voor je komen. Voor de rest van jullie in de energie van de omgeving. Ik zie dat een maag weet heel veel. En een maag heeft heel veel geheim. En een maag gaat even vertellen over een kreef. Dus als je bent in een relatie met een kreef, als een vriendschap of dat soort van ding. Een maag gaat even aan jou vertellen iets over een kreef dat je was niet van op de hoogte. En je gaat even achteruit stappen, oké? Dus dat betekent dat je gaat maken een beslissing dat je gaat niet verder met deze kreef, oké? Maar ik heb iets gezien en luister nou, dames en heren. En de vierde huis is de huis van family. De vierde huis heeft te maken met de kreefmensen. Maar je krijgt geluk over deze mensen vanwege dat dit is je lezen. De geluk komt op voor jou en niet voor deze persoon. Vanwege doordat deze persoon heeft iets geflikt. En deze is iemand dat is aangetrouwd in de familie of is gewoon bijgekomen via iemand in de familie. Jij hebt iets, je gaat iets achterkomen wat deze persoon heeft gedaan. En je gaat geluk om uit de relatie te gaan met deze persoon. Het is zoals als iemand heeft gewoon je rug. En misschien zie je het niet zo nou. Maar dan ga je achterkomen heel veel dingen. Want een maken is van de hoogte van wie deze persoon is. En de maken zit deze persoon te controleren voor een heel lange tijd. De maak weet de secret over deze persoon. En whatever the issue is dat deze persoon, ik wil dat jullie echt oppassen. Want ik heb gezien, deze persoon realiseert dat whatever die probeert om te vliegen, het is niet gewerkt. En ze gaan je echt uit passionate seks geven, een maag en een cancer. En die worden zwanger raken of jij gaat ze zwanger raken. En ze gaat je vasthouden omdat deze persoon is alleen aan jou geplakken voor geld. Niks meer. Deze persoon houdt niet van jou. Dus word wakker en denk met je hoofd en niet met je piemeltje. Vanwege dat je komt in een situatie waar je nood van kan uitkomen. Oké?
Ook als je ging scheiden van deze persoon, omdat deze kreefpersoon werkt met negative influence. Deze kreefpersoon is niet echt aardig, oké? Deze kreefpersoon wil vermoorden onder mensen zonder dat je het weet, met negatieve energies of whatever, om zijn eigen wil om te krijgen. Maar if apparently ze heeft iemand ontmoet dat ze kan niet, dat staan tegen deze persoon op. Dus ik ken een man of een vrouw, maar tweeling, je gaat even rijden met je, met de zak op, oké? Met je condom, vanwege doordat als deze persoon, omdat de familie heb je niet gezegd, maar achter de road, de family vindt haar niet, hij of zij niet leuk, oké? Alrighty. Geheim, Pluto, there is an issue and a situatie. Sommige van jullie hebben een issue uit een situatie met mensen in de macht of that sort of a thing. Now, whatever the issue is, jullie waterman mensen, whatever dat is gespeeld en getransformeerd, whatever de spelen en wat is gebeurd, whatever de situatie dat is gespeeld achter de macht en dat soort of a thing, je gaat even zien hier. En het komt best wel uit. Dus jullie waterman mensen, word voorzichtig wat je doet, omdat je wordt onder controle bij mensen in de macht. Whatever je hebt gedaan, het gaat best wel uitkomen. Sommige van jullie hebben klachten en dat soort of ding. Je voelt je niet lekker als je op de werkvloer is door deze rammensen. Deze rammensen werken with the unseen world om even negative energy. Maar maakt niet uit omdat deze persoon gaat op zijn bek vallen. Dus realiseer dat en weet het. Ik ken vrienden van sommige van jullie. Ik ken mensen dat je werkt op de werkvloer met. Maar deze persoon werkt with negative forces, negative energy. En ze weet niet dat nou is niet meer de tijd voor negative magic, omdat deze persoon gaat op de bak vallen binnenkort. En je gaat daarover horen, oké? De 7th house is de huis van huwelijk. Ik zie onverwacht een nieuwe liefde komt in jullie leven. Onverwacht een nieuwe liefde, onverwacht iemand. Wauw, gaat zoveel ogen op jou. Mensen gaan je respecteren. Dat soort of ding. Maar als je bent op zoek voor een relatie. Sommige van jullie, dat is getrouwd, onverwacht kom je iemand tegen. En dan all of a sudden, je vindt jezelf in bed met de persoon. En dat soort of ding. Dus onverwacht. Gewoon onverwacht, out the blues, dat wordt gebeurd. Dan hebben wij de energie van de nieuwe liefde. Hot, passionate sex. Intimacy in de 8th house. En het gaat die tweeling effect. Nou, tweeling mensen, alsjeblieft, luister naar mij. Want ik zit je te beschermd van een negative energy met een crave persoon. Als je bent in een relatie met een crave persoon en de persoon heeft iets conflict dat je bent niet van de hoogte, de persoon realiseert dat ze gaat even uitvallen. De family vindt de persoon niet lief. En de family vindt dat de relatie is niet goed voor jullie en deze crave persoon. En wat gaat gebeuren is dat de crave persoon heeft iets gedaan. En het gaat beter uitkomen, maar ze gaat even seks op je lip. Ze gaat even boter op je lip gaan vegen. Oké? Om jou terug te pakken. Niet doen. Zet een condom op. Rij niet zonder een condom alsjeblieft. Vanwege doordat als jij eindigt met deze crave persoon. Deze crave persoon op eind ga je vermoorden. Oké? Ik ga dit aan jou vertellen. Want ze probeert bij je vrienden, kennis en je familielid. Oké? Omdat deze is ziek. Deze is de dove itself. Oké? Dus realiseer dat als jij krijgt deze persoon zwanger of deze persoon is zwanger geraakt voor jou, die ga je vermoorden. Omdat deze persoon werkt met negative forces en negative energies. Ze weet precies wat om te doen en in je eten. En zij of hij is alleen daar voor de geld. Het is geen goede mensen. Dus realiseer dat. In de huis van buitenaardse ding, onverwacht ding, spiritual study, higher study, the ascendance is de outlook van
hoe het wordt en het situatie. Nou, sommige van jullie have passion daarvoor, oké? Sommige van jullie, there is some mysterious situatie dat gaat daarom. En sommige van jullie misschien doken daarin om uit te vragen wat precies speelt hier. Hoe is this? Weet je, is het echt? Is het positief? Is het wel waar? Sommige van jullie kunnen door anderen jou in deze negatieve dingen brengen om negatieve dingen te doen. En ja, whatever de issue en de situatie is, je gaat even realiseren dus. En je komt daar van jezelf uit om te realiseren, hey, daar is best wel magic. Hey, daar is best wel dingen. Maar het is gediepen in de onwetenschap, de unweten world. Is gewoon ingediepen in de onwetenschap, de unweten world. En daar ga je achter komen en realiseren wat is hier en wat speelt. Oké? Dus dat is iets voor jullie. In de huis van repetition, je repetitie. Een stierpersoon kom je om te helpen om je repetition. Stier en een steenbok ga je helpen om je repetitie terug te brengen in balance. Een stier en een steenbok person ga je helpen om je repetitie even in balance om te brengen. Oké? Vanwege door dat een situatie waar je repetition was niet goed. De health house, de house van de edge communicatie. Sommige van jullie en Leo gaat je helpen om een issue op te lossen. Whatever de issue en de situatie is. En Leo gaat even helpen om een issue, een situatie op te lossen. En dan ga je even realiseren, communicatie is de key. Heel kan oprecht communiceren over whatever de issue en situatie is. Daar kom je best wel uit. Dan hebben wij die energie van de North Node, de Destin. En ik zie dat sommige van jullie surrender. Surrender een situatie. Sommige van jullie misschien was geliefd met een steenbok persoon. Of is nog steeds verliefd met een steenbok persoon. Whatever it is the energy of the subconscious. Ik zie dat is the state from trance, vergeven, karma. Sommige van jullie have karma met een steenbok person. En whatever the issue en de situatie is with the karma, dat is hier gespeeld en wat is gebeurd. Je gaat even realiseren dat een genezing en een vergeven komt tussen u en een steenbok persoon. Sommige van jullie weten dat deze persoon is voor jou. En dat was waar je de beste voelt bij deze persoon. Omdat deze persoon heeft best wel goed voor jou gedaan. En je weet het. En je weet dat je kan deze persoon in een vorige leven. En wat hier gebeurt is dat vergeven, de eind van een karmatic issue. En deze persoon gaat je echt steunen, omdat deze persoon ziet precies wat is gespeeld met de kansen. En realiseer dat deze kreefpersoon was niet eerlijk. En realiseer wat gebeurt. En je denkt dat deze persoon werkt je tegen, maar de persoon werkt je voor. Want de persoon weet dat ze moet je beschermen vanwege doordat sommige van jullie, deze persoon hou je vast in zijn hart, in de plek waar je hebt heel veel goed voor ze gedaan. En ze gaat het goede even aan jou teruggeven. Oké? Dus die heb je rug en je ziet dat niet. Maar het gaat je best wel lukken. Oké? Dames en heren, deel deze video's en niet vergeten abonneren. Zet de notification knop aan. Als jullie willen de extended van deze lezing, geef op, want vanaf volgende jaar begin hierom dat nieuw setje. Dames en heren, namaste, tot volgende keer.